Benjamin, waar ben je nou? Oh, hij hoort me niet. Zingen jullie met me mee? Benjamin, waar ben je nou? Ah, dat kan toch veel harder? Benjamin, waar ben je nou? Verstop je toch niet langer in de ijzerige kou? Benjamin, waar ben je nou? Je hebt gewonnen met Verstoppertje. Dus kom nu maar gauw. Oh, weer mislukt. Weer geen spoor van Geitje Benjamin. Oh. Hé, hallo allemaal. Wat een enthousiasme, wat gezellig. Ik zeg hallo allemaal. Ja, toch wel, hallo, ik ben Ko Kabouter. Goeiedag. Dag, Ko. Dag, Roodkap. Hé, wat kijk je bedroefd, zeg. Is er soms iets? Ja, ik maak me zorgen. Oh, zorgen zijn voor morgen, zeg ik altijd. Ja, maar ik was met Geitje Benjamin Verstoppertje aan het spelen. Oh, echt waar? Mag ik meedoen? Ik vind het een heel leuk spelletje. Mag ik meedoen? Nee, maar het is buiten zo koud. Nou, en dat toen valt dacht toch ik echt van... wel mee, hoor. Joh. En buiten dat, een beetje kou mag de pret niet drukken, toch? Ja, nee, maar wat ik wil zeggen, Hou Ko, nou toch is eens dus op met maar. Dit is toch helemaal niet gezellig, Roodkapje? Nee, Weet je wat ik denk? Ik denk dat jij gewoon een heel klein beetje moet worden opgevrolijkt. Denk je ook niet? Zeg, weet je wat? Zal ik dan eens een liedje voor je zingen? Om de sfeer er een beetje in te brengen. Maak er een gezellige middag van. Mijn naam is Ko en ik zeg altijd, als het maar gezellig is. Luister, Roodkapje, dan gaan al deze mensen gezellig meezingen. Luister maar. Als het maar gezellig is. Komt-ie. Mijn naam is Ko en ik zeg altijd, jullie. Ja, ik vind het toch een beetje magertjes, hoor. Zullen we het even overdoen? Dan gaan we heen en weer vliegen en zingen tegelijk. Doe maar eens lekker met me mee. Daar gaan we, ja? Jo, mijn naam is Ko en ik zeg altijd, jullie. Ja, leuk hoor, ja. Ik drink wel wat glühwein om warm te zingen. Als het maar gezellig is. Geef niet als je schreeuwt een wak binnenglijdt. Nee. Als het maar gezellig is, ja, inderdaad. Ko, luister. Het is helemaal niet gezellig. Maar waarom nou weer niet? Omdat ik Geitje Benjamin nergens kan vinden. En ik zoek al uren. Huh? Al uren? Ja. Ja, maar Roodkapje, waarom zeg je dat dan niet eerder? Ja, dat zou ik wel zeggen. Ja, maar dat zou ik wel. dacht Je van- moet trouwens ophouden met Maren, want als hij echt kwijt is, dan moeten we hem nu gaan zoeken. Zeg, weet je wat? Anders kijk jij daar, dan zoek ik hier, oké? Oké, ja, Ja, goed idee. zo goed meteen idee. gaan we zoeken, hè? Oh, ja, Benjamin. Hebben jullie Geitje Benjamin ergens gezien? Nee. En normaal verstopt hij zich altijd in de klok, maar daar heeft Roodkapje vast al wel gekeken. Kijk eens achter je, misschien zit hij wel achter je. Zit hij achter je, muis? Zit hij achter jou? Nee, daar. Heeft u het koud, mevrouw? Daar zit hij, daar. Je moet nog niet bibberen, hoor. Ik hoor toch echt een bibberend geluid. Weten jullie waar het vandaan komt, hè? Sneeuwpop. Een bibberende sneeuwpop. Ja, zo kan ik er nog wat zien, hoor. Maar hou je niet voor het lapje. Een sneeuwpop kan helemaal niet bibberen. Die hoed beweegt. Wat zou er onder die hoed zitten dan? Benjamin, zou je denken. Maar wat nou als er een heel groot monster onder zit? Ik durf die hoed niet zo goed op te tillen, hoor. Wie van jullie heeft er een stoere, sterke papa of mama die dat misschien durft, hè? Ja, je bent heel hard aan het roepen daar, echt waar. Ja? Heb je dan een stoere papa of een stoere mama? Echt waar? Nou, papa, staat dus op dan. Inderdaad, kom maar eens naar beneden. Doe wel stoer lopen, hè, meneer. Een beetje meespelen, hè? Ja, soort van. Dan mag ik even uw spierballen voelen dan. Nee, dat is de vulling van uw jas, meneer. Oh, dit gaat helemaal de verkeerde kant op. Zeg, weet je wat? We doen het er maar mee. Weet je, zullen we dan afspreken dat wij met z'n allen van 3 naar 0 aftellen en dat u dan de hoed op tilt? Ja? Ja, het is een enorme druk op uw schouders, maar we gaan het toch doen, hoor. Ik blijf inderdaad even achter u lopen, want ik vind het een beetje spannend, hoor. Daar gaan we, dames en heren. 3, 2, 1... Oh, het is wel Geitje Benjamin.
Nou, wat geweldig inderdaad. Zet die hoed maar netjes daar neer, hoor. Dan krijg je vanzelf een heel hard applaus, volgens mij. Maak een applaus voor onze speurners van vandaag, ja. Dankjewel, hoor. En Geitje Benjamin, kom eens nou eens uit die sneeuwpop. Het is hier veel gezelliger. Ik heb het koud. Oh, nee. Hij is het koud en hij is bevroren. Maar we moeten hem ontdooien bij de... Hoe ontdooi je nou een geit? Wat? Draak? Vind je dit niet een heel klein beetje luguber? Aan de andere kant, hij kan natuurlijk wel zorgen voor veel warmte, zelfs voor vuur. Misschien ontdooit het Geitje Benjamin wel. Ik vind het stiekem wel een goed idee om te proberen, oké? Als ik nou draak ga halen, letten jullie dan goed op Geitje Benjamin? Oké, afgesproken, gaan we doen. Geen nood, Geitje Benjamin. Hulp is onderweg. Koolkabouter rende zo hard als hij kon naar de grot van Draak. Gelukkig wil de draak helpen. Hopelijk komt hij nog op tijd. En lukt het hem om Benjamin te ontdooien. Benjamin was bij de kinderen, zei Ko. Ja, waar zijn die kinderen dan? Hallo allemaal. Ik ben Draak, zeg. Hebben jullie Geitje Benjamin ergens gezien? Daar achter me. Een sneeuwpop. Nee, is toch een geit? Oh, steek niet de draak met mij. Of ik steek je aan. Pas maar op, ik brand je bil, hoor. Ik heb voor hetere vuren gestaan. Geitje Benjamin. Oh, waar ben je nou? Zeg, heeft niemand van jullie die geit hier dan gezien? Wel, waar dan? In de sneeuwpop? Ja, wie verstopt zich nou in een sneeuwpop? Oh! Geitje. O jee, zeg, wat heeft je het koud. Geen nood, Geitje. Ik zal je ontdooien met rook en vuur. Let maar eens op. Ik ga vuur spuwen. Wacht even. Nee, wat erg. Geen vuur. Ja, normaal spuw ik ook alleen vuur als ik boos ben. Of als iemand zo moedig is om het tegen me op te nemen. Oh. Wacht eens even. Dat is het. Wie van jullie durft er naar mij te brullen? Misschien wakkert dat het vuur in mij aan. Weet je wat? Ik tel tot 3 en dan brullen jullie als echte draak, oké? 1, 2, 3. Oh, ja, ik voel het al kriebelen in mijn keel. Maar dat kan nog wel iets harder, toch? We doen het gewoon nog een keer op. En zullen we dan afspreken dat alle kindjes boven de 25 ook lekker mee brullen, hè? Komt goed. 1, 2, 3. Geitje, gaat het een beetje? Oh, sorry. Oh. Hé, wacht eens even. Hé, bewust. Ja. Oh, Ah! Lukt, hè? Dankjewel, Draak. Ik kan me weer bewegen. Nou, Geitje, eigenlijk moet je de kinderen bedanken, hoor. Ja, ze hebben mijn vuur aangewakkerd. Zonder hen was het nooit gelukt. Ze zitten er ergens achter die rookwolk. Tot ziens allemaal. Ik ga het goede nieuws meteen aan Kookabouter vertellen, oké? Is goed. Oké, doei. Dag, Geitje. Kinderen, dank jullie wel. Alleen, ik ben nog niet helemaal warm. Even warm worden. Zingen jullie met me mee? De tekst is Sprookjesboom. Als eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom. Was eens een sprookjesboom. In het sprookjesboom. Hé,
zeg Benjamin, je bent weer helemaal ontdooid. Wat gezellig. Waar is Roodkapje? Roodkapje, die... Oh, die zal wel steeds aan het zoeken. Oh, dan ga ik snel naar naartoe. Zing jij het sprookjesboomliedje af? Het wat? Sprookjesboomliedje. Sprookjesboomliedje. Ja, maar dat ken ik helemaal. Gijzer, wacht nou. Oké, er was eens een sprookjesboom. Als het maar gezellig is. Een hele grote sprookjesboom. Ja, als het maar gezellig is. In het grote sprookjesbos. Als het maar gezellig is. Oh, Roodkapje, wat gezellig dat je er ook bent. Zeg, ik moest van Geitje Benjamin met jou samen het sprookjesboomliedje zingen. Oh nee, wat jammer toch, dat heb ik net gedaan. Nee. Ja. Nee, zo gaat het toch helemaal niet? Niet? Nee, zeg kinderen, komen jullie naar beneden? Kom maar. Dan gaan we Kijk gewoon maar mee. de koos even laten horen hoe het sprookjesboomliedje echt gaat. Ik ben benieuwd. Komt-ie aan hoor. Nou, laat maar eens zien. Er was eens een sprookjesboom, een hele grote sprookjesboom. Was eens een sprookjesboom in het sprookjesbos. Ja, wat is even? Ik weet het weer volgens mij. Dan gaan we nu zingen en springen. Oké, er was eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom. In het sprookjesbos. Zing maar met ons mee. Er was eens een... Oh, harder. Een hele grote... Er was eens een... Waar dan? In het... Precies. Draai maar allemaal om naar papa en mama, want als je buigt krijg je vanzelf applaus. Applausje. En een groot applaus voor Ko. Oh, dankjewel. Mag ik dan ook een heel hard applaus voor Roodkapje. En nog een hele fijne dag allemaal in de Efteling. Tot ziens. Doei doei. Kom Roodkapje. Gaan we gezellig.